Een najiersreceptie is de gelegenheid om vooruit te sjen, maar ook om even waarom te sjen. En Sportclub Heerenveen had een roerig hier achter de rug. De sportieve resultaten onder de nieuwe coach Marco van Basten vallen bot oor. En ook binnen de club staan de gezichten lang net altijd dezelfde kant op. Voorzitter Robert Veenstra moest vars bezuinigen en kreeg de nedige kritiek. Van zowel sponsoren als van clubiconen. Ja, dat rekt mij. Dat is het? Ja, wil je er wat iets meer over zeggen? Nee, daar wil ik het graag hoor. Dat rekt mij en dat neem ik tot me en daar doe ik dingen mee. Wat doe je er mooi dan? Kun je dat onjan wat je daarmee dwars willen? Ja, daar probeer je op te verbeteren, op te verhoren, te anticiperen en ja, dat doe je ermee. In de maanden januari is de transfermarkt weer hier besteld. Maar er is amper yield beschikbaar. En het is net de verwachting dat Heerenveen op korte termijn nieuwe spelers helje zal. Maar wat voor Heerenveen yield voor volle meer clubs. Technisch directeur Johan Hansma verwacht het dat de selectie net veroordeel zal. En al is er wel interesse van gewoon spelers. Zoals voor Bigelieks Jeffrey Gouwenleeuw. Nou, er is interesse van AZ, dat is algemeen bekend. En het is ook bekend dat die 2 keer een bod hebben uitgebracht en dat hebben we 2 keer naast ons neergelegd. Waarbij wij ook de intentie hebben uitgesproken dat wij Jeffrey graag zeker tot en met het einde van het seizoen willen behouden. Omdat Jeffrey in onze ogen een hele belangrijke speler is voor Heerenveen. Heerenveen had de eerste seizoenshelte oorsletten naar stretjende. Toch denkt Hansma dat het een realistische doelstelling is om alsnog voor Europees voetbal te gaan. Wij hebben ook aangegeven om te strijden voor de plaatsen Europees voetbal. Je hebt nou alsnog voor Europees voetbal? Ja, maar dat kan ook via de play-offs en daarvoor gelden 5 tot en met 8. En dat is de doelstelling om daar wel naartoe te gaan. De tweede seizoenshelte begint van Heerenveen tak om sneeuwen, maar de thuiswedstrijd tegen Heracles Almelo.